verschrikkelijk hartelijk welkom. Het is, het belooft een hele gezellige avond te worden, er is verschrikkelijk veel te doen. Maar voordat ik u dat allemaal ga uitleggen, wil ik u eerst even met één brandende vraag, even die brandende vraag voor u blussen. Die brandende vraag is natuurlijk, waar is het feestvarken zelf? Nou, dat kan ik u vertellen. Het feestvarken zelf is vanavond palen voor de zwijnen aan het verdienen in Amstelveen. Je moet in de plaatselijke boekhandel, moet die signeren. Ja, ze zeggen, ja, moet dat dan vanavond? Moet dat dan vanavond? Ja, dat vroeg hij zelf ook, van God, moet het nou vanavond? Ik zeg, Karel, luister, je moet het ijzer smeden als het vuur op zijn heetst is. Dus doe dat nou, want voordat je het weet, is die hele hype van die passievrucht is weer over. Dus ga er nou maar gewoon naartoe. Ik doe wel het voorprogramma en dan kom jij gewoon daarna hier naartoe. Nou, goed, hij is dat gaan doen. Maar ik heb een aardigheidje bedacht. Ik heb een cameraploeg op pad gestuurd en die is naar Amstelveen. En als het goed is, kunnen wij nu live verbinding krijgen met de boekwinkel Vensterdag op het winkelcentrum in Amstelveen. Dan gaan we even kijken met de techniek of dat allemaal gaat lukken. Dus even kijken. Oh, kijk, daar zijn we al. Nou, hier. Kijk eens even. Oh, kijk. Ze hebben hem bij de literatuur gezet. Dat kan natuurlijk ook. Dat kan natuurlijk ook. Nou, u ziet, ze hebben daar ontzettend veel boeken bij Vensterdag. Het is een hele leuke boekwinkel in het nieuwe winkelcentrum van Amstelveen. Oh, kijk. Karel, hoor jij mij? Kun jij mij horen? Ja, ik hoor je. Ja? Niet zo goed, maar... Ja, hé. Ik hoor je, hoor. Oh, mooi. Hé, gaat het een beetje? Volgens mij gaat het wel goed. Hoeveel boeken heb je al gesigneerd? Tot nu toe heb ik 8 exemplaren. Oh, nou, dat is helemaal niet gek hoor, 8 exemplaren. Deze 8 boeken. En voor wie heb je die dan gesigneerd? Voor wie? Ja. Ja, voor wie het eerst komt. Ja, ja. Zeg, en verkoopt dat boek daar een beetje bij Venster? Dan zou ik ze even vragen. Ja. Mag ik vragen? Hoeveel van mijn boeken zijn verkocht? Van wat is dit verkocht? Van de Passievrucht. Passievrucht van wie? Die verkoopt hij nee, Karel Glassa van Karel. De passievrucht. Ja. Ik denk dat hij daar een stuk of 2 van verkocht hebben. Ja, een stuk of 2. Ja. Ze hebben er 2 van verkocht. Ja. En weet je ook aan wie die zijn verkocht? Weet je ook aan wie? Ja, zijn zus is al niet verkocht. Want die zijn mijn zus. Dat is ook leuk. Hey, en heeft die man het ook zelf gelezen, die boekhandelaar? Wat vond hij er zelf van? Heeft u het zelf ook gelezen? Ja, de passievrucht. Ja, ik ben er wel in begonnen. Want ik kwam er iets anders op mijn aandacht vroeg. Dus ik heb het nog niet uitgelegd, maar ik vond het wel aardig. Nou, hij is erin begonnen en het begin dat sprak hem heel erg aan. Ik heb het uitgehad om het uit te lezen, maar ik geloof dat hij wel enthousiast is. Peter, ja? Moet je toch spreken? Hoe is het daar in het Betty Asphalt? In het Betty Asphalt? Nou, er zit hier een mannetje van 12, 13, zat ik zo hier in de zaal. Dat is heel gezellig. Zo weinig. Nou, had je dan meer verwacht? Ja, nee, ik had 120 mensen uitgenodigd. Mijn familie, mijn beste vrienden. Ah ja, don't you worry your pretty little head about that. Wij gaan er gewoon in gezellig. Sorry, ja? ik geloof dat ik iemand hoor aankomen. Dus, oh, leuk! Ik is aan het werk. Oh, heel goed! Ja. Even kijken. Ik zie die. Oh ja! Oh, dat is een leuk dametje. Hebt u misschien een gesigneerd exemplaar van de passievrucht? Hebt u het boek? Dat is het nog niet gelezen. Een mooi boek. Nou, Karel doet het heel goed met vrouwtjes, want hij weet enorm succes met vrouwtjes. Dus dat komt wel goed. Ik ben benieuwd. Wat is dat? Jongens, kunnen we dat even... Kunnen we dat nog een keertje... Dat wil ik nog wel even een keertje zien. Kunnen we dat... Ja. En dan wil ik even zien wat daar gebeurt. Kijk, daar op het gezicht. Oh, nou, dan moeten we straks wel eventjes vragen wat daar precies gebeurd is. Als ik vanavond weer eens
Nou, u ziet, het leven van een schrijver is ook niet alleen maar roze geur en maneschijn. Het zijn de passionfruits, ik weet niet of je het kunt zien. Het zijn cd'tjes met louter hoogtepunten uit de Matthäus Passion en de Johannes Passion. En daar heeft een vriendje van mij heeft daar een hele leuke lied onder gezet. Het is een hele leuke cd geworden. En dan heb ik mij laten vertellen, En dat vind ik eigenlijk dat toch wel weer heel mooi hoe het allemaal in elkaar grijpt. Die Matthäus Passion die gaat dus over Jezus. En de vader van Jezus, Jozef, die bleek dus ook helemaal niet de vader te zijn. De thematiek van de passievrucht, die is al zo oud als de weg, maar natuurlijk van het voorjaar op de markt. Nou, dan van dat geile onderbroekjes komen, van de ik heb hier iets heel leuks, dat is heel mooi. Gevallen. Dat zijn de passiekopjes. Passiekopjes heb ik in Roemenië laten maken voor heel weinig. En je koffie drinken. En er zitten eerlijke, afwasbare stickertjes op. Dus dat gaat helemaal goed. Hier, passie haarstijl. Haarstijlen in je haar spuiten. Een passie geurlijntje. Geurlijntje voor vrouwtjes. Dat is zeg maar vruchtlucht. Peertje. Dat is toch in ontwikkelingsstadium, dat is een rood lampje. Dat draai je in je lampje. Nee? En dan heb je zo een hele lange passie. Nou, ik ben met Cor van Philips, ben ik nou in met Corretje van Philips in onderhandeling. Dat zij daar de passion tone flame van. Dan heb ik hier, dit is het pièce de. Eerst de deze ding is van de collectie. Dat is het passiespel. Het is een heel erg leuk gezinsspel in een hardhouten doos. Een hardhouten doos. Een tropisch hardhouten doos.